Er wie benam een discussie over het aantal asielziekers dat er in het dorp onderbracht worden kan. We hebben ook al aangegeven dat we in eerste instantie uitgingen van 500. Dat getal is ook steeds genoemd. Dat was ook gebaseerd op dat we daar inclusief een verbouwing die 500 bedden zouden realiseren. Daar hebben wij al een veer gelaten door ook te zeggen, wij zijn bereid om terug te gaan naar 400. En ja, we komen niet voor niks op dat getal. Dat is een getal wat voor ons nog net acceptabel is. Zo'n centrum moet een bepaald volume hebben, wil dat op nuttig besteed worden. En dat wil de gemeente net meer als 250 asielziekers wol. Omdat we daar richting de bevolking echt net overal vreun mee zien. Maar dat wij wel denken dat dit een aantal is, naar de structuur van de omjouwing en van Ries, het is net alleen een Ries, dat goed behapbaar is zonder grote vraagstukken. Raar vindt het COA. Nevens Harren is de gemeente van het begin al op de hichte van de minimumgrens. De burgemeester sjucht dat oors. Wij maken de afweging, als je eerst eruit bent met de eigenaar, dan komen wij aan bod en dan gaan we zien of wij eruit komen. Nou, die fase zitten we nou en we zijn er nog net uit. Maar wat net is, kan nog komen. Want oors als dorpsbelang stenen de gemeenten en het COA beide nog iepen voor een asielziekencentrum in Ries. We willen graag in gesprek en we hopen echt met de gemeente eruit te komen. Omdat ik al zei dat zowel een schadeclaim als een heel laag aantal, beide varianten zou verspilling van overheidsgeld zijn. En dat willen we heel graag voorkomen.